rapper achter het stuur wordt vanaf maandag vastgelegd door slimme camera's. Volgens justitie is de stap nodig omdat de afleiding achter het stuur steeds vaker een rol speelt bij verkeersongelukken. Er wordt schuin naar beneden gefotografeerd. De camera's maken foto's van de handen en het kenteken van elke passant. Het systeem werkt dag en nacht en bij alle weersomstandigheden. De foto's worden automatisch doorgestuurd naar het Centraal Justitieel Incassobureau. Een BOA stelt vervolgens vast of het een overtreding is. De boete is €240. In Australië worden deze camera's al enige tijd met succes gebruikt. Nederland is het eerste land in Europa dat de slimme camera's inzet. Er is snel geld nodig om slachtoffers van orkanen en